we hebben een woonboot, het ligt in de Amstel. We hebben een schuitje, die soms ideaal. We zijn natuurlijk met van alles bezig, ook het nieuwe album, want we moeten er toch heel hard mee bezig, want we zijn nou klaar met 5 stukken. We gaan binnenkort de studio weer in om weer nieuwe liedjes te maken. En ik hoop dat we binnen nu en 1,5 maand in ieder geval met de stukken klaar zijn. En dan gaan we alles arrangeren, dus dat zal nog een maand of 4, 5 duren. En ik hoop ergens in maart, april dat we met een nieuw album uit kunnen komen. Dus. En ben je een keertje bij ons aan de Amstel, kom dan in ons bootje, gerust allemaal. De planning is dat er in november weer een opvolger komt van de woonboot. En het is allemaal een beetje afwachten wat dat weer gaat doen. En ik zei, ja, zolang de woonboot nog is zoals het nu is, dan is het volop genieten.